mij even een gastoptreden van Karen. Botti daarin. Weet je wat dat nummer kent? Arjen, wil ik jullie horen? Arjen van Pien. Het is een lange leer. 80 jaar. Toen ben geboren. Arjen van Pien. Was van zijn jeugd al een nuchtere vent. En zijn moeder zei altijd: Arjen, je denkt voor eens Rietskerken. Was Arjen. Stom was, deed de mazen door de wind. Maar die een had een pak spieken zit. En er een had zijn kind. En dan leed ik van dat terug. Toen kreeg ik verkeer. Met geen wat er nessen. Om 7 uur fietsen die niet er nissen toe. Maar na 17 jaar fietsen, wat dan waar ben je moe? Die zei kijk me maar gaan trouwen. Ja, maar verder ben je sneu. Kan er wel nog genoeg fietsen. Weet je wat? Rietskerken is nog mee! Oh, sorry,
Laat Johan, wat gaan we doen? Maar eerst kijken hoe leer dat is. Er staan nog 25 nummers op de lijst, maar nog 35 minuten. Dus wat kunnen we doen? We kunnen 25 nummers spelen voor... Gewoon deur in, net als de Ramones. 1, 2, 1, 3, 4. Ho. Ja, je zei het maar hoor. Je zei het maar.